Art Orchestra, nou dat staat voor New and Uncompromising. Een beetje buiten het traditionele big band repertoire. Originele muziek, nieuwe muziek. Het is niet het klassieke big band plaatje wat je kan bedenken, maar echt meer van nu. En daarnaast dat we heel veel werk spelen van onze eigen orkestleden. Vooruitgang. Vooruitgang. Originaliteit. En hoog niveau wat we willen bereiken, muzikaal. Nou, die vooruitgang is sowieso dat de groep geheel divers is qua mannen en vrouwen. En dat voelt als een hele andere balans als in elk ander orkest. Dan merk je gewoon als je een iets meer gemengde bezetting hebt dat de toon van het overleg vaak iets anders wordt. En dat je op een andere manier gaat werken met elkaar waar ik blijer van word. Eigenlijk. Ja, die hele cultuur van orkesten is natuurlijk heel erg gedomineerd door mannen. En dat staat ook mannen heel vaak niet aan. It's not tita-ta. It's more like tita-ta. Ik denk het element van live spelen brengt enige mate van ontspanning. En ook goed luisteren. Als je allemaal een koptelefoon op hebt, dan ben je iets meer van elkaar afgescheiden. Dus ik denk dat het daardoor iets meer het element ook echt van het live performance in de opname zal brengen. Wat ook een iets meer organisch, een speelse draai geeft aan de stukken. Dit is echt meer een analoge ervaring. Het heeft meer risico's, maar het is daardoor ook spannender. Natuurlijk probeer je zo perfect mogelijk te spelen, maar het wat voorop staat is gewoon de energie die iedereen in de muziek legt. Het zijn natuurlijk eigen stukken, dus het zijn ieders eigen kindjes, om het zo maar te zeggen. Dus het gaat in de eerste plaats om het gevoel. Ja, kijk, de andere optie is dat je het allemaal, als je het allemaal heel perfect, zeg maar, op de millimeter gaat bekijken, dan wordt het een soort saai misschien. En, ik bedoel, het is ook de uitdaging dat je het met z'n allen doet en dat geeft ook de energie die het moet hebben. Ik vind het sowieso te gek om een plaat een heel erg live gevoel te geven. En daarvoor moet je wel met elkaar in één ruimte zitten. En voor grote ensembleopnames heb ik eigenlijk bijna altijd dat je toch bij elkaar in één ruimte moet zitten om echt goed te kunnen spelen. Om elkaar goed te kunnen horen en goed op elkaar in te spelen. Dus dat is nu zo. En daarbij komt, we kregen gewoon een geweldige aanbod van Tivoli om deze ruimte te mogen gebruiken. Dus dan zeg je geen nee natuurlijk.